Welkom leerlingen van HAVO 5 en VWO 6. Daar is dit filmpje ook erg handig voor bij het examen van 2023. En het betreft Ethiconsanie tijdvak 2, zoals je daar kunt zien. Het is vraag 7. En bij vraag 7 moet je een bron gebruiken. Die bron zie je hier. En in die bron zijn 3 dingen belangrijk. Het eerste is dat het over Turkije gaat. En het gaat over Twitter. En Turkije wil dat Twitter een vertegenwoordiger in Turkije aanstelt. Dat is 1. 2, die vertegenwoordiger moet de berichten doorgeven aan de Turkse regering in Ankara, een stad in Turkije. En de Turkse regering moet die berichten kunnen controleren en verwijderen. Dat is punt 2. En punt 3 in deze bron is dat alle berichten van gebruikers van Twitter moeten worden opgeslagen en gecontroleerd en kunnen worden gedelete, gewist door de Turkse regering. Nou, je moet dus uitleggen met gebruik van bron 1 2 dingen, zeg maar, het is 1 vraag die uit 2 delen bestaat. Welk grondrecht in de bron beperkt wordt door de Turkse aangenomen mediawet van de Turkse regering. Elei media adopta. En wat moet je nog meer uitleggen? Dat zelfs in een rechtsstaat beslissingen, decisionan, genomen kunnen worden die in strijd kunnen zijn met de rechtsstaat. Dat contradie algo viola de rechtsstaat. Wat is nou het antwoord op deze vraag? Welk grondrecht wordt nou beperkt door de aangenomen mediawet van de Turkse regering? Dat kan zijn de vrijheid van meningsuiting, maar het kan ook zijn de persvrijheid. En leg uit dat zelfs in een rechtsstaat beslissingen genomen kunnen worden die in strijd kunnen zijn met de rechtsstaat. Nou, door de aangenomen mediawet kan de Turkse overheid uitspraken en meningen die op de sociale media worden geplaatst, controleren of zelfs verwijderen. Ja, zo zie je dat de grondrecht, dat daar inbreuk op gedaan kan worden. En ook zie je dat de vrijheid van meningsuiting kan door een regering worden beperkt als het parlement in een rechtsstaat specifieke wetten aanneemt. Si parlamento passano lei, coupa sigura eseki. Mitaspera eseki tan video klaar, ayo itekirato.